Hallo, wie ben jij? Ik ben Charlotte. En wat voor telefoon heb jij, Charlotte? Ik heb een iPhone 6. Wat is je favoriete app? Albertijn.nl. Om snel even een receptje op te zoeken. Welke app gebruik je het meest? WhatsApp, Instagram en ABN AMRO app. Ja. Wie is je favoriete Instagrammer? Sunny zoekt geluk. Nee, even serieus. Ja, serieus? Nee, maar wie nog meer dan? Ik vind 9gag heel leuk of heel grappig. En Fit Girl Code voor inspiratie. Ja. Oké. En wat is je meest gebruikte emoticon? Deze. Zag je hem? Welk cijfer geef jij jouw telefoonverslaving? Een 7. Al zal mijn vriend zeggen een 9, denk ik. Dankjewel, Charlotte. Graag gedaan.